kinderen, hier een bericht van Sinterklaas uit Madrid. Hebben jullie daar wel eens over nagedacht hoe het komt dat Sint en de Pieten zo'n goede conditie hebben om al die pakjes rond te brengen? Nou, dat komt omdat de Sint en de Pieten heel veel fietsen in de zomer als ze in Madrid zijn. En wij gaan naar Zuid-Limburg toe, want daar wordt volgend jaar het wereldkampioenschap wielrennen georganiseerd. En een van mijn zwarte pieten, die wil namelijk wereldkampioen worden. De eerste zwarte pieten wereldkampioen. Dat wordt spannend. De Pieten hebben getraind in Sittard-Geleen, Born. Maar vandaag zijn ze onderweg naar Valkenburg. Sinterklaas is onderweg met de trein van Madrid naar Valkenburg en zal daar de Pieten ontmoeten. Dag. Eindelijk in Valkenburg. Mag ik u heel hartelijk bedanken. Het was een lange reis van Madrid helemaal naar Valkenburg. Welkom, welkom. Dank u wel. Ja. En Sinterklaas komt heel graag in Valkenburg aan de geul. Ah, daar zijn mijn Pieten. Hallo. De fietspiet. Yes. Ja, op naar de Kouberg. Op naar de Kouberg. Ja. En Sinterklaas, heeft u een fijne treinreis gehad? Ja, het was een mooie reis. Helemaal van Madrid naar het mooie Valkenburg aan de geul. En, ja. En heeft u ook goed geslapen? Ja, Sinterklaas heeft ook wel een beetje geslapen. Zeg maar, hebben jullie ook goed getraind? Ja, ik heb zeker goed getraind. Wat hadden we gezegd? Als je wereldkampioen wil worden, dan moet je... Trainen. Heel goed, Piet. Heel goed. Misschien eens kijken nog. Hier is een klasgenoot van mij en die beweert dat hij is gaan skiën met een ijsberg. Oké, raar. Oh, nog eentje. Die is gaan schaatsen met een pinguïn. Dat kan toch niet? Ja, dat denk ik ook. Mooi hier, hè? Ja. Ja, dit is Valkenburg, hè? Ja. Zeg, waar ben je, Fietspiet? Ja. Waar is nu de Kouberg? De Kouberg. Die kant. Denk ik. Jullie weten dit niet. Nee, denk ik. Hey, zullen we dat even aan de kinderen vragen? Ja, Zeg, ja. kinderen, mogen we jullie wat vragen? Zijn jullie een beetje bekend hier in Valkenburg? Ja. Ja, dat is mooi. Wij zijn op zoek naar de Kouberg, want wij willen gaan trainen. Deze fietspiet wil de eerste wereldkampioen fietsenrennen worden. Ja. Kouberg. De Kouberg. Ja. En tuurlijk, Ja. we moeten hier rechtdoor, Ja. dan de tweede straat naar links. Ja. Dan gaat u met de bocht mee naar rechts. Dan Ja. weer nog even rechtdoor. En dan bent u bij de Kouberg. Ja. Nou, Piet, heb je het genoteerd? Ja? Oké, die kan op. Maar, Ja? zijn jullie niet Sinterklaas en Zwarte Piet? Nee. Nee, Manouk. Nee, wij zijn echt niet Sinterklaas en Zwarte Piet. Ja. Maar hoe weet u mijn naam? Ja. Ja, tuurlijk. Jullie zijn Sinterklaas en Zwarte Piet. Maar gaan jullie met die renfietsen naar de Kouberg? Ja, dat is een prachtige fiets. En Fietspiet wil de eerste Zwarte Pieten wereldkampioen worden. Zeg, zouden we misschien voor de zekerheid jullie telefoonnummer mogen hebben? Voor als we de weg kwijtraken? Ik mag niet van mijn moeder zomaar aan iemand een telefoonnummer geven. Nee, dat is ook waar. Dat is logisch. Ja, dat is heel verstandig, heel verstandig. Maar als ik het nummer van u krijg, dan is het oké. Ja, maar Sinterklaas geeft natuurlijk niet zomaar zijn telefoonnummer aan de kinderen. Hè? Dat is een beetje lastig, hè? Maar gaat het niet. Ja, dat is ook weer waar. Nou, Ja, dan doe maar. ja, Ja, voor deze keer moet je goed onthouden, hoor. Dat is, even nadenken, dat is 1, 2, 3, 2, 1, 06. Ja, dat is hem. Dat is hem, hè? Ja. Dank u wel. Nou, maar die moeten ook een nummer van hen hebben nog, hè? Ja. Oh ja. Ja.
5, Ja. 4, Ja. 3, Ja. 2, Ja. 1, Ja. 9, Ja. 8, Ja. 7. Jeetje, dat is een lang nummer, hè? Ja, dat is het. Heel bijzonder. Nou, dank jullie wel, hoor. Op naar de Kouberg. Op naar de kant. Ja. Die kant. Die kant. Ja. Nee, die kant. Die kant op. Ja, oké, goed. Ja, die kant op. Ja, mooi. Nou, en de fiets. De fiets. Ja, fiets, fiets. Zo word je geen wereldkampioen, hè? Ja, daar gaan we. Oké. Nou, we gaan nog even goed, hè? Sinterklaas en Zwarte Piet nu alweer? Trainen voor het WK. Hé, we zijn nog in bediening. Inpakken en wegwezen. Kan toch echt niet? Heb je dat net gezien? Hij is een dief. We moeten de politie bellen. Echt niet? Ik achtervolg hem. Ja, hè, dat durf ik niet. Ja, ik wel. Kom dan maar. Blijf nou hier. Nee. Kom. Kom, geef naar binnen. Kom ook. Nee, is het wel een goed idee? Kom. Moet je zien. Allemaal Sinterklaas cadeautjes. Dat is toch niet meer normaal? Nee, echt niet normaal. We moeten hem proberen tegen te houden. Je mag ons niet horen. Anders sluit hij ons misschien op.
Shit, ik heb geen bereik. Wacht. Alleen het nummer van Sinterklaas doet het. Neem nou op. Ja, kinderen, bewegen is goed. Heel veel sporten, dat is heel belangrijk, hè. Ja, ik zie ze daar aankomen. Daar komen ze aan, hoor. Ja, kom maar. Heel goed. Ja, ja, goed. Goed, Piet. Ja, prima. Zet hem op. Kom op. Ja, je kunt het, hoor. Zo word je wereldkampioen. Ja, heel goed, hoor. Zet hem op. Ja, ja, nog een stukje. Ja, ja. Oh, Sinterklaas, het lukt echt niet meer, man. Ja, Piet. Het is ook zwaar, hè, jongen. Oh. Ja. Ja, Ja, maar je hebt hem heel goed geholpen, Piet. Heel goed geholpen, hoor. Ja, maar dus... Nou, nog een klein stukje nog, hoor. Nog een beetje en dan zijn we bijna aan de top, hoor. Kom op, je kunt het. Kom op, zet hem op, hè. Daar gaat hij. Zal ik je een beetje duwen? Ja, goed zo. Neem nou op. Piet, zet hem op, hoor. Het gaat goed. Hé, daar gaat mijn telefoon. Oh, even kijken. Even mijn telefoon pakken. Met Sinterklaas. Ah, Sinterklaas. Ja, we zitten hier in de gemeentegrot. We zijn de dief achtervolgd. Wat blief? Ja, maar we zitten vast. Zitten jullie opgesloten? Hier zijn allemaal Sinterklaas cadeautjes. Pakjes? Hele hoop pakjes. Dat moeten de pakjes van vorig jaar zijn geweest. Geen paniek, hoor. Sinterklaas komt jullie helpen. Oké. Ja, we kunnen er niet meer langs. Geen paniek. Sinterklaas gaat onmiddellijk de politie bellen. Ja, we komen eraan. Sst. Dadelijk wordt hij wakker. We moeten wachten. Man, het is echt lang. Sst. Kijk, hij slaapt gewoon door. Kijk daar. Nou, we kunnen hem vastbinden. Ja, nee. We moeten wachten tot Sinterklaas komt. Wat doe je? Zo, Pieter. We zijn aan de grot hier, hè? Ja, daar gaat de telefoon weer. Ja. Ja, met Sinterklaas. Sinterklaas? Nee, we zitten hier nog steeds. Maar waar blijven jullie? Ja, we staan nu bij de grot, hoor. We hebben hem vastgebonden. Hebben jullie hem vastgebonden? Heel goed. Ja, Sinterklaas en de Pieten weten wel hoe we de dief eruit krijgen. Ja, tot zo. Oké. Ja. Zo, Piet, geef jij de zak aan de fiets, Piet. Nee, de zak. De zak, ja, goed. Sinterklaas gaat hier de dief roepen. En als hij naar buiten komt, trek jij de zak over de dief. Ja. Dus dan hebben we hem gevangen. Is goed. Ja. Luister goed. Ik hoor de politie al. Ja. Heel goed. Nou, daar gaan we. Kom op. Allee, kom. Hup. We verzinnen een list, hè. Let op. Attentie, attentie. Hier is de politie. Geef je over en kom naar buiten.
Zo. Hey. Nou, maar rustig. Daar is de politie. Ja. Nee! Ja. Nee! Politie! Ja, politie! Dit is de boef die we al lang zochten. Ja, dat is hem. Dit is hem. Ja. Nou, meneer de politieman. Dit zijn de echte kanjers hier, hoor. Dan verdienen zij ook een beloning. Dat wilde ik maar even zeggen, ja. Dat zijn echte kanjers. Zij zijn de dief gevolgd en hebben hem hier gevonden en naar buiten gebracht. Nou, fantastisch, hè? Dan gaan Dat wij zijn de nou... echte helden, hè? Wij gaan de dief nou meenemen. Kom maar hier met de touwen. Dank jullie wel. Ja. Zo, nou heb ik je eindelijk te pakken. Het lang geduurd. Jongen, wat een spannend avontuur. Geweldig hoe jullie de dief gevangen hebben, hoor. Dankjewel, Joes, dankjewel, Manouk. Jullie zijn echte kanjers. En ik nodig jullie uit op mijn grote Sinterklaasfeest. Oké?